outdoor strijders en strijderinnen. Welkom. Ik ben inmiddels langer dan 24 uur wakker. Ik ben gisteren vanuit mijn werk meteen de auto ingerold, heb een hapje gegeten en een aantal uren in de auto gezeten. Hier naartoe gereden en ik bevind me nu in het Duitse Beieren. Ik ben inmiddels welkom geheten door de wacht hier van de berg, namelijk de koeien. Bergachtig terrein, de Duitse Alpen. Wat ga ik hier doen? Ik ga een full self-supporting hike hier doen. Nou, het is inmiddels voor mij ook alweer even geleden. Bergachtig terrein. Het is hier hartstikke steil. Het motto van mijn trip is slow is smooth en smooth is fast. Oftewel, ik ga rustig aan doen. Het verplaatsingstempo zal zeer laag zijn. Het heeft ook mee te maken in verband met mijn rugzak. Want ik heb alle spulletjes bij me voor een full self-supporting hike. En ik heb extra water meegenomen. Daar kom ik later in de video nog even op terug. Oké, ik heb voor mezelf een route uitgezet. En die zal denk ik aan het einde van de rit ongeveer 34 kilometer zijn. En in dit terrein is dat een flinke tippel. Nou, tijdens de route dan ga ik 4 bergtoppen aandoen. Tenminste, dat is mijn plan. Moet even kijken hoe dat in de praktijk gaat lopen natuurlijk allemaal. En alles ter plekke goed bekijken. En mijn eerste doel is de top van de Kovel. Oké, de Kovelberg. Nou, deze is 1342 meter hoog. En de top is vanaf hier gezien, hemelsbreed, ongeveer een kilometer hier vandaan. Nou, dat betekent dus dat ik enorme hoogtemeters al meteen ga maken aan het begin van deze route. En vandaag, meteen in deze ochtend. Dus ik moet flink aan de bak. Er loopt een traverserend pad omhoog. En het pad is allemaal bedekt met stenen en met balken zie ik al. Dus ja, zoals ik al zei, rustig aan. Verplaatsingstempo is laag in verband met mijn rugzak en mijn extra water. Dus ik zou zeggen, nou, veel kijkplezier en stay tuned. And I see you on the top of the Kovel. Oké, ik ben inmiddels flinke hoogtemeters aan het maken. Ja, ondanks dat het pad traverserend omhoog gaat, is het vrij steil. Ik kom wel aan mijn meters vandaag, dat is één ding wat zeker is. Dus het is een flinke klim. Ja, zoals jullie misschien is opgevallen, ik heb deze hiking poles mee. Deze zijn echt onmisbaar hier in deze omgeving. Vooral als je een rugzak op hebt, maar ook als je geen rugzak op hebt, dan kunnen ze heel goed van pas komen. Ja, het belangrijkste is dat je technisch werkt, technisch hier aan het lopen bent, aan het hiken bent. Want ja, het laatste wat je wil, en met name met zo'n rugzak, is met deze kiezels op je plaat gaan. Oké, de route naar de top is nog 250 meter. En ja, daarna, na de top, dan gaat de route weer verder. Dan gaat eerst weer een stuk terug. En ik ben al 1 keer eerder op de Kovelberg geweest. En het is daar echt pokkensteil. Dus ik heb besloten dat ik de rugzak hier achterlaat. En die ga ik even afcamoufleren op een dumplocatie. En dan neem ik alleen het broodnodige mee naar boven. Om vervolgens van het uitzicht te genieten.
Oké. Ik ben nog steeds aan het genieten van het mooie uitzicht. Ik heb inmiddels de rugzak weer. En ja, ik heb een daling gemaakt vanaf de bergtop naar de rugzak. En nu volg ik een route. Pal West. Dat is een pad en die heeft dezelfde hoogtelijn. Dus dat is mooi. Dus nu gewoon meters maken. Zo, even wat eten, wat drinken. Even mijn energiebalans weer opkrikken. Ik ben bezig met een klim. Het gaat hier weer flink omhoog. Dus we gaan weer hoogtemeters maken. Ik ben behoorlijk aan het klimmen. Ik moet ontzettend de hoogte in. Eens kijken hoe ver we komen voor vandaag. En als ik een goede plek om te overnachten tegenkom, dan is die ervan. Oké, voor nu. Ik ben even aan het genieten van een prachtig mooi uitzicht hier. Ja, ik heb heel wat kilometers gelopen. Iets van 12 kilometer inmiddels. En die hoogtemeters, ja, die klappen er wel in. En daarnaast heb ik inmiddels ook 36 uur geen slaap gehad. Dus ja, dat voel je nu ook wel. Dat wordt nu merkzaam, voelbaar. Dus ik ben op zoek naar een overnachtingslocatie, alleen dat schiet nog niet echt op. Dit is de derde locatie die ik niet geschikt bevind. Ja, simpelweg omdat het gewoon te steil is. Ik glij hier alle kanten op en dat is niet de bedoeling dat ik zometeen met mijn slaapzak hier ergens in een dal lig. Nou, mijn backup plan is om toch een stukje te gaan afdalen richting de boomgrens die ik heb gespot, om daar kamp op te zetten en daarna mijn rust te pakken. Ja, morgen dat wordt ook weer een pittige dag en dan gaan we ook weer bergen beklimmen, dus dan dien ik weer fit te zijn. Dus een beetje rust, een beetje slapen, dat kan geen kwaad. Zo, wat staat er op het menu?
spinazie met gehaktballetjes. Lekker. Wederom bon appétit op een intensieve eerste dag. Zo, ik laat jullie nog één keer zien in wat voor omgeving ik zit. En dan ga ik inklikken, oftewel slapen. Oké. Ik zeg wat rusten en bis morgen. Tjus. Goedemorgen. Ik heb echt bovengemiddeld goed geslapen. Echt fantastisch. Dus dat was wel even lekker. Ja, even een ontbijtje scoren en rustig aan doen. En dan ga ik zo meteen eens even bedenken wat ik ga doen. Ik ben best wel ver van de route afgegaan gisteren om deze slaapplek, overnachtingsplek te vinden. Dus dat schetst twee mogelijkheden. Of ik ga een stuk terug, hetzelfde stuk terug, alleen dan omhoog. En ik weet niet of dat mijn voorkeur heeft. Of ik ga naar een ander pad toe. Dus ik ga even bekijken en zometeen wat ik ga doen. Nou, voor nu lekker ontbijtje scoren en rustig gaan opstarten. En daarna de boel inpakken. Oké, nou ik heb inmiddels een plan verzonnen.
Ik ga een stukje off-trail richting een ander pad. En dan probeer ik via dat pad weer terug te komen op mijn geplande route. Nou, ik zeg wel geplande route, maar zoals gisteren tijdens het vinden van een overnachtingsplek ben ik daarvoor afgeweken en dat is ook helemaal niet erg. Ik ben hier toch en ik heb al mijn spullen bij me. Ik doe mijn ding. Nou ja, daarnaast een stukje planning. Ik heb kaartstudie gedaan en goed de omgeving bekeken op Google Maps en dat soort dingen. En mijn route gepland, wat ik ongeveer van plan ben. Tijdens mijn kaartstudie, zo noem ik dat altijd, kwam ik erachter dat hier amper water in de omgeving te vinden is. Daarom heb ik extra waterflessen in mijn rugzak. En daarom is mijn rugzak enigszins op gewicht. Nou, daarnaast moet ik alles in beeld brengen. Heb ik een extra accublok mee en de camera. Nou, dat zijn zaken die komen er natuurlijk wel overheen. Nou, normaliter zou je hier een dagje zijn, een berg beklimmen en dan voor 1 dagje water meenemen. En dan weer terug gaan naar de plek, het hotel waar je slaapt of het resort of de camping. Maar in mijn geval dien ik het allemaal mee te nemen. En ik ben achteraf dus blij dat ik het wel mee heb. Want de focus ligt vandaag om een bergtop te gaan beklimmen. En dan kan ik me daar in ieder geval volledig op focussen. En hoef ik niet op zoek te gaan naar mogelijke, als ze er zijn, waterbronnen en kilometers in dit gebied te hoeven sjouwen. Dus dat is de achterliggende gedachte. Zo, nou, 1 ding scheelt. De tas is al een stuk lichter dan gisteren. Dus dat is weer een voordeel. Hallo. Ik ben een stuk afgedaald en daarna ben ik weer de hoogte ingegaan. En nu bevind ik me weer terug op de route die ik had gepland. Het is de bedoeling dat ik de Teufelstaatkop ga beklimmen. Dat is een berg en die is 1758 meter hoog. Het is een flinke tippel en het wordt een flinke inspanning. Dus ik ga dezelfde tactiek doen als gisteren. Ik ga een dumplocatie inrichten. Dit keer neem ik wel mijn tas mee. Puur voor het gemak. Alleen ik laat hier spullen achter, zodat ik travel light die kant op kan. Dat is hem. De Teufelstaatkop.
Yes. Pinda's. Lekker bakkie. Mooi uitzicht. Nou, dikke prima. Oké, het laatste deel als je de berg op komt, dat is een stukje klettersteig. En ik heb toch bepaald, ik ben alleen en ik heb geen buddy of zo en ik heb mijn rugzak bij me. Dus ik ga door middel van de klettersteig afdalen, want better safe than sorry. Ik heb geen zin om hier naar beneden te kletteren. Zo, nou de afdaling was prima te doen. Ja, het had ook zonder klettersteig gekund, maar better safe than sorry zoals ik al zei. En dan ga ik nu weer verder afdalen naar een andere bergtop en eens kijken wat daar de mogelijkheden zijn. Ik ben weer bij de dumplocatie, ik heb de tas ingepakt en eventjes een kleine break genomen en dan ga ik naar de laatste berg van vandaag en van deze trip. En dan gaan we eens kijken wat daar de mogelijkheden zijn. Oké, daar gaan we weer. Ook hier geldt, better safe than sorry. Technisch verplaatsen. En ja, snelheid is niet belangrijk. Veiligheid wel. Nou, dat is hem. Zelfde tactiek. Dumplocatie inrichten. Dit keer geen rugzak mee. Water en een warme top. En dat doe ik
Omdat ik aansluitend, dan ga ik naar de slaaplocatie van gisteren. Die zit hier vlakbij. Dus oud en vertrouwd. Dan hoef ik ook niet op zoek te gaan naar een mogelijke nieuwe slaaplocatie hier in de buurt. En ik denk dat het goed is. Oké, nou deze was goed te doen. Het was ongeveer 50 meter vanaf het pad waar ik zat. En dan nog een aantal hoogtemeters natuurlijk. En dan bevind je je op de Sonneberg. 1622 meter hoog. En ik geniet wederom van een prachtig uitzicht. Nou, daar ergens in die wolken. Daar zit de Teufelstaatkop waar ik vanmorgen op stond. Oké, ik zit weer op locatie. Ja, het is een lange dag geweest, een mooie dag geweest. Ik heb de Teufelstaatkop beklommen en de Sonneberg. Nou, om en nabij 10 kilometer afgelegd. Daartussenin. Dus het is flink de hoogte ingegaan, flinke afdalingen ook weer. En ja, ik vind voor vandaag ook wel welletjes. Nou, het is 6 uur. Tijd om een hapje te eten. En ja, tijd voor ontspanning. Ik ga even mijn rust pakken voor morgen. Want morgen dan ga ik terug verplaatsen. En ik ga zo meteen even kijken over welke route ik dat ga doen. Zo, het staat vandaag op het menu. Lekker hoor.
Oké, autostrijden ze strijden rennen. Ik ga mijn rust pakken, ik ga lekker tukken. Bis morgen. Tjus. Morgen, lekker bakkie. Nou, zometeen even een hapje eten, de boel inpakken en dan ga ik terug verplaatsen naar de auto. Ik had gisteren al even gekeken, dat zal rond 7 à 8 kilometer zijn als alles een beetje mee zit. En dat zal deels de route zijn, het pad waar ik gisteren ben begonnen, richting de Teufelstaatkop. Nou, ik ga nu de paal de andere kant op en dan kom ik weer uit op de route die ik op dag 1 heb gelopen. En dan ga ik richting de Kovelberg en vervolgens kan ik dat traverserende pad weer beneden en naar beneden gaan. En dan ben ik terug. Dus nou, nog even genieten van een heerlijke bakkie en dan rustig aan de boel inpakken. Nou, ik begeef me inmiddels weer op het pad. En dit is even een voorbeeld van een stroompje die zowel op de GPS als op de kaart aangegeven staat als een stroompje. Nou, degene die ik ben tegengekomen, die zijn allemaal zo. Kovel.
auto. Kijk, ze zijn er wel. In het laag gelegen gebied, daar heb je dus water. Dus zoveel technisch gezien dan die hier te blijven. Heb je veel meer mogelijkheden dan op een berg te gaan klimmen. Maar hike technisch gezien ja, zijn die bergen natuurlijk hartstikke mooi. Nou, ik heb nog een beetje water in mijn rugzak en ik heb nog een reserveveldfles van 0,8 liter. Een noodveldfles onderin mijn rugzak. Dus nou ja, komt helemaal goed. Oké, outdoorstrijders en strijderinnen. Mijn laatste lauwe bakje koffie voordat ik terug ben bij de auto. Ik moet nog een kleine 5 kilometer en dan ben ik er. Ik heb een mooie trip gehad. Al met al, als ik er eenmaal weer ben, dan heb ik ongeveer tegen de 30 kilometer aan getikt. Ietsjes meer misschien. Bergachtig terrein, super mooie omgeving, mooie hoogtepunten aangedaan. 3 in plaats van 4 en dat vind ik dikke prima. Overnachtingslocaties waren wat moeilijk te vinden en water net zo. Dus extra water meegenomen en het is allemaal weer goed gekomen. Hopelijk vonden jullie de video leuk. Laat het me vooral weten in de reacties en ik zie jullie graag de volgende keer. Stay safe. Tjus.